Sibylle. Tegen haar vriendin Sibylle. Elke seks voor die stans een boeiend zaak. Kijk naar de film en ook het theater zit vol bloot. Neem nou het hele staan zij schat in de naam. We gaan eraan, de concurrentie wordt te groot als zij. Doe mij een mol, zij haar vriendin naar mij kijken. Je wilt dat zo toch niet met ons gaan vergelijken. Dat duikt dat maakt een doodgewoon een kind van. Daar wordt een echte kerel heus niet van. En s'avonds in de zaak, dit zei al steeds haar dank. Heel kalm, met haar eigen goede smaak. Het vrouwelijk naakt kan zo charmant zijn. Het kan zo fraai en elegant zijn. En toch zo zwoel en zo bedwelmend voor de zinnen. Ach, welke man zou dat mysterie niet beminnen?
steeds verder was gemaakt. Er was haast niemand die nog naar haar kijken kwam. Ja, toch op zekere avond een gezelschap deed. Dat was verdwaald geraakt in nachtelijk Amsterdam. Het waren keurige, welopgevoede lieden. Ze klapten vriendelijk voor de roemplaats van onrust. En toen Sibylle haar attracties aan kwam bieden, deden ze kennelijk ook vreselijk hun best. Maar toch, je zag dat ze zich wel moesten forceren. Ze waren niet bepaald uitbundig van plezier. Toen zei een Deense dame euren, oren, eren. En dat betekent wat een klerenzootje hier. En om de tijd nu toch maar draaglijk te passeren, gingen ze toen maar met elkaar cohabiteren. Sibylle zag, ze stonden van te trillen. Zover haar oog maar reikte blote pil. Het was een nagezicht, maar toch, ze deed haar plicht. Al was ze wel verschrikkelijk ontsteld. Praat, vrouwelijk, naakt. Kan zo charmant zijn, smeren. Danserij.